Ja, altijd gedag. Het Hof van Edenheden in Maastricht. Bij Theo en Nettie. En er brandt een lemke. Ah, dat is ook eens. Ja, is Emes. Oh. Hunnef. Er wordt al wel druk geklaksineerd binnen in de gang. Eén goede ochtend. Morgen. Theo! Ja, dat ben ik. Ja, want ik ga ervan uit dat Sticht Theo is en Nettie Ja. die een wederhelft. Ja. Hallo, Bas. Onderweg. Ja, toch staat er. Dag gedaan. Ik dag gedaan. Wat een bekend gezicht, hè? Nou ja, leuk dat we herkend werden. Ja, dat is toch de bedoeling, hè? Ja, ziet je vaste kiekers? Nou, niet direct. Oh, Maar ik kies er wel geregeld nou. oké. Niet dat ik er iedere een dag op heb staan. Nee. Dat dus niet, maar ik kies er wel geregeld nou. Het is best wel eens interessant om te zien wat jullie allemaal uitspoken. Leuk om te huren. Hey, en als het een beetje goed weer is, dan zit je hier. In de zomermaanden zit er meestal altijd boete. Zoals het ook maar gaat weer is, dat er boete kunnen zitten. Ja? Dan zijn we ook boete. Dus dan zijn we hier nog wel gaan doen. Hè. Ja. Is Nettie er ook? Nee, die is werken. Die is met haar dochter naar Kranenbroek. Oh, Die moeten we voor de dameszitting hebben ze binnenkort en dan moesten ze het jaren 70, 80 hebben. Weet ik oh die wat. hebben altijd een thema. Ja, gewoon al een paar jaar met mijn dochter gehad, mijn kleindochter gehad, mijn schoondochter gehad. Mijn andere dochter aan de andere kant die gehad met. En daar ook voor de kleindochter als het goed is. Dus alleen maar dames, die mogen geen heren aan de pas komen. Och, niet nog een bepaald tijdstip. Nee. Dus het enige wat ze aan heren hebben zijn de artiesten. Die betalen een eens bedrag voor per keer. Zeg maar. En waar is dat te doen? Hier in het trapcentrum, Oh, de Edi. en hoeveel dames kunnen erin? Zouden ze dit keer 400. We kennen gemiddeld 400 of 500 lui in de zaal. 400 vrouwen in het trefcentrum. Ja, dat past erin, hè? Dat past erin. Maar ik denk, als ze door naar binnen gaan, dan hebben ze wel huurbescherming nodig, denk ik, of niet? Dat valt nog met. Ja? Ze hebben wel dus een geluidinstallatie. Ja, die artiesten die hebben een eigen installatie bezig. Nee, maar ik bedoel die vrouwen. 400 vrouwen bijeen. Ja, zou ze niet bij een willen hebben zitten. Want dan wordt ze hartstikke gek. Want dan kent ze heel lang. Hey, en als die vrouw nu naar de zitting gaan, wat doe je dan? Dan zit ik hier. Ja? Oh, ik moet dat niet. Als de dames zich amuseren, moeten ze zelf weten. En als ze zich het gedronken hebben, moeten ze ook zelf weten. Ze moeten alleen maar zijn wie ze toekomen. Want ik ga ze niet houden. Oké. En, Nee, dat zullen we niet weten. en hebben die dan echt wel de lei voor als die toekomen? Ligt er helemaal aan. Ja? Ja, ligt er gewoon aan wie de stemming is. Hè. Want meestal drinken ze zich wel. Ja. En het is geen witte wien wat ze drinken, of rode wien, hè? Nee? Nee, kom nu. Daar kunnen ze niet meer overweg gaan. Dus wat drinken ze dan? Wat drinken ze zelf? Cocktails? Ja. Ja? Bacardi cola. Dan hebben ze nog even die vleugeltjes en weet ik wat allemaal. Aperol? Of hebben ze dat toch niet? Ze nemen zichzelf wel net aan. Oh, dat mag? Ja, ze hebben van die flesjes. Oké. Zo stiekem in de tasje. Dat wil eens anders. Theo, waarom denk ze dat we bij die gaan gebeld hebben? Zou het niet weten. Wat denkt ze dat voor ons de reden is geweest om hier aan te Om bellen? eens een keer te kijken wie het hier in de buurt toegeeft of zo. Nou, we rijden altijd geer door deze buurt en we hebben hier ook wel eens gesprekken opgenomen. Maar wij reden hier de straat in en we zogen hier op de gevel. Het Hof van Heden. Ja, Dat is al, dat rek heet er al, bijna 34 jaar. waar staat al veel die tijd? Of hebben ze het zelf opgehangen? Zelf. Het Kijk. is laten maken nog. Het is speciaal laten maken, Bidon en Smeert. En Bun. De jongen die dicht staat, die zegt, dat moet ik hebben.
En dat is gekomen, en Nou. toen ik hier ben komen wonen, word je neben ongerepte natuur. Dat wil dus zeggen, de kost er niet doorheen, want daar sting vol met struik en weet ik wat allemaal, voor een troep. En wie ik hier ben komen wonen, had een kameraad van mij met zijn auto, met de commandeur van hem, in de bergversnelling, hebben we al die rotsen eruit gereden. 7 aanhangers vol troep, wat voor route hebben getrokken. En die tegenover woonde ene, die werkte bij de V&D geloof ik. En dat deed decor bouwen. Oh, de etalages en zo ook. Etalages en dat gaat allemaal. En door een krantartikel in de buurtkrant, want de foto's heb ik dan nog van, wie het voorheen was en wie het daarna is gekomen. Wie weer ben opgeknapt. Daar heb ik de foto's van. En toen kwam op een gegeven moment, ja, dat houden we dat zo te zien, we kwamen dan, ken ik weer de naam gebruiken, het Hof van Ede, met de H tussen aanhalingstekens. Ja. Ik zeg, doe maar. Ik zeg, boeit me niet. Daar was een stuk hout, dat was zo groot ongeveer, zo'n schadehout was dat. Ik zeg tegen hem, ze kent zich met zijn naam hier niet op, want ik hou dat. Nou, dat ken ik. Dat mag ik zich wel. Ik zeg, en wat gaat dat kosten? Niks. Dat doe dat gratis. Dat vond dat chic om te doen, omdat ik dus de naam en wie heer dat in de buurtkrant had opgemaakt. Hebben we dus een oude foto van de oude toestand en wie het dus nu wordt. Want ik heb hier een meurde ingegaan, een waterput, 2 waterputten zelfs, en een viever, tuingebouwers en weet ik wat allemaal. Dat heeft een lange tijd erin gestaan, heb ik zelfs met de boel zijn gaan renoveren. Dat heb ik gezegd, hoe die hadden rotje eruit. Dat heb ik toegedacht met tegels. Oh, Ja, dus, ja. Dus de Hof van Ede is eigenlijk dichtgeklinkerd. Het is gewoon dichtgeklinkerd. Oh. Maar dat hebben we gewoon door te hangen. Gewoon, ja, het is bekend. Hè, want ik zit hier neer op zo'n gezin met die fiets en zo gaat het allemaal. Nee. Nu, Oh, is dat die, met een hobby. dat is die hobby? Ja, of meer dan 50 jaar. Dat staat met een hobby. Om weer te repareren en zo gaat. En dan, ja, dat moet toch gaan doen. Hè. Hebben we hier toen niet ooit vlakbij, dat was toch ook een fietsenmaker? Zo. Dat wordt Frankenstraat, wat je. Frankenschot. Ja, hier vlakbij, op de hoek. Aan de Frankenstraat. Dan moet Zult je je dat die nou toen doen. wie een? Hè? Zult je die man toen wie een? Ja. Oh, wacht, ik bedoel het van Mondriaan. Oh. Binnen in die hal. Ja, dat was, nou, was geen hal. Was ook zo'n kleine piepelij, was dat. Ja, En ja. dan deze ook, Ja, deze fietsen repareren en zo gaat het En- hier in de buurt. en vooral veel oude kloeten. Ja, Ja, want volgens mij hebben we die uitzending toen ook oude kloeten genoemd. Omdat Oh, dat ja, die ken- zouden er gewoon lekker te klasjeneren de ja. de ganse dag. Dat was ook een beetje een soort van Ja, inloopcentrum. dat waren dus dingen, dat is Mondriaan dan geweest. Zitten die er nog met die fietsen? Zit er Ja? nog? Ja, Nee, maar doe dus het meer dan 50 jaar. ik doe dat ook meer dan 50 jaar. En Ik fiets... heb, ja, nou denk ik, meer dan 15 jaar heb ik kringel op Zuid gewerkt. In de fietsen. Vind ik ook altijd zo leuk. Die fietsen die werden door fijn opgemaakt. En dan kan ze voor een leuk prijsje, Ja. kan ze Ja. een fijne fiets. Alleen, kijk, het is altijd een kunst om van een oude fiets gaat te maken. Ja. Hè, want dat is dus de hobby ervan. Je hebt zo'n fiets van, ja, wat gaan we daarmee doen? Dat komt de overweg toevallig. Oh ja. Onderweg is dat. Oh, oké. Oh, ja, nu zie ik het. Goeiedag. Ja, dat is Kijk, waar fletten ze allemaal naar binnen. ja, dat Met- is toe, want dan kun je het gewoon doen. Oh, Druk, druk, Dat is kippen. niks, dat is niks. kijk, wop. Ja, Kijk, luisteren ze alle. ja, dat sowieso. Ja, dat Chris zegt, de deur maar even open, roets, dat is er tussen moeten. Ja, dat was dus Nettie. Ja, en we hebben mijn kleindochter Cynthia. Oké. En dat is de man van haar, man van zijn, Hallo mam. Fries. Ziet je een beetje geslaagd voor de vrouwluurzitting? Zeker, Ja? zeker.
Oké, want wat was het thema ook alweer? Disco, jaren 70. Oké, Maar dat kunnen we goed. Ja? Ja, zeker. oké. En we hadden het er net over. Theo vertelt van wat je allemaal voor aparte drankjes neemt en zo. Wat drink je zelf? Alcoholvrij. Kijk. Ik ben de enige wat nuchter blijft. Oh, dus je gaat met de auto? Ja, ik wel, maar hij heeft moeder altijd grote bij me hebben voor de rest altijd. Oké. Hey, veel plezier hè? Ja, het is wel leuk, jong. Dankjewel. En dat is ook zo zus wel weer het geit. Die... Maar hoeveel lui hij in de week dingstig dat ze al een fiets geholpen is? Doe nu niet. Ik kan ze niet meer tellen. Het is niet meer bij een hand geteld, ze zijn niet meer op z'n heen. En dan komt nog, nu is in de zomermaanden ben ik hier onder de lage dak. Hè? Dan ben ik daar aan het werken aan de fietsen. Hey, dit ook veel plezier hè, op de zitting. Ja. Hoi. Dan ben ik hier boete bezig met de fietsen en dan komen de lui langs. Oh, dit maakt fietsen. Even informeren. Dan komen ze weer gaan informeren. Wat kan ze maken en dit en dat en zus en zo. Nou, dan komen ze hem brengen en dan maak ik ze na. En dat blijft ze doen tot zolang als het Zolang als het gaat. Zolang als ik kan het blijven doen. En ik heb die twee nog. Wil ik het nog met Ken doen, Ja. dan de rest boeit me niet. Lot gewoon. Want dan moet ik zo in de gang houden. Ja. Want ik heb ook achter die granium zitten die ik niet heb, maar oké. Ja, dus ik heb ze net van, zolang als ik ken, die ik het doen. Heldig op de been. Ja, ook dat. En ik doe het op mijn gemaakt, ik heb het hier aan mijn eigen. Dat is weer voordeel.